gek bal. Ah, wie het woord legt. Trouwens, over bal gesproken. Vanavond barst het circus weer los, hè? Circus, lieve? Het boekenbal, lieve schat. En het thema is dit jaar van oude mensen. Nou, enig, toch? Enig, helemaal niet enig. Ik vind dat boekenbal inmiddels verworden tot een feest, een zuipfeest van verzuurde, lelijke schrijvers. Nou, dat valt wel mee. Ik heb Jan Wolkers ooit horen zeggen, God hebben zijn ziel, wat er zich allemaal achter de schermen afspeelt. Bijvoorbeeld dat er een dronken schrijver een keer rondliep, die had zijn piemel op een plankje gelegd en ging daarmee rond alsof het een plankje kaas was. Dat is toch enig, deden wij vroeger op de sociëteit, dat soort grapjes maken, mannen, daar blijf je jong bij. Nou, zeg dat maar niet te hard. Renate Dorrestein, die het Boekenweekgeschenk heeft geschreven, schijnt erover te schrijven dat het tegenwoordig zo moeilijk is om oud te worden. Vroeger dan verlepte je fysiek, hè? Dan ging je borsten hangen, je had je grijs haar, je kreeg rimpels, dat was allemaal duidelijk. Ja, en wat is het verschil met nu? Tegenwoordig spenderen we toch duizenden euro's om de jong uit te blijven zien? By the way, hoe heette dat boek van Renate eigenlijk? Laat me niet alleen. Nee, ik bedoel de titel van dat boek. Laat me niet... Ach, verdomme.